We gaan praten met Guy Verhofstadt over Syrië. Want er is alle reden voor. Het gaat niet goed in Syrië, dat is zachtjes uitgedrukt. U bent voorzitter van de fractie van de Liberalen in het Europees Parlement. U was premier van België. Laten we even kijken naar beelden van Syrië vandaag. I hope no one is thinking very seriously of using force in this situation. I believe any further militarization will make the situation worse. We firmly believe the people in the Middle East know best the situation there. Issues in the Middle East region should be solved by the people in the Middle East. آثرت أن أنضم إلى صوت الحق مع علمي بأن هذا النظام سوف يحرق بيتي ويلاحق أسرتي ويلفق الكثير من الأكاذيب. Dit is een onderminister die overloopt. Is dat een gunstig signaal, zegt u? Nou, we weten nog niet helemaal. De Amerikanen hebben bijvoorbeeld vandaag laten weten dat het nog niet 100% zeker is over de juistheid van de beelden. Of het effectief ook zo is. Als het natuurlijk waar zou zijn, dat is dat een teken dat er toch een verandering is. Dat is met andere woorden mensen van het regime laten vallen. Wat het belangrijkste is natuurlijk het leger zelf. En daar denk ik dat het overlopen naar het Vrije Syrische leger eigenlijk heel beperkt nog altijd is. Gewoon omdat dat Vrije Syrische leger over weinig of geen middelen beschikt voor het ogenblik. En dat is dus met andere woorden ook geen aantrekkelijke optie voor die soldaten die op hun eigen bevolking, op hun eigen mensen, op hun eigen familieleden niet willen schieten natuurlijk. Maar die ook de keuze niet hebben om uit dat leger te geraken, omdat er geen alternatief is. Laten we heel even met u goedvinden naar Syrië gaan, want daar is op dit moment Hans-Jaap Melissen. Hij is correspondent. Waar ben je eigenlijk, Hans-Jaap? Ik ben in Noord-Syrië, in de provincie Idlib, waar steeds meer troepen van Assad naartoe komen. Heb jij iets meegekregen? Wij bespreken hier aan tafel net ook het nieuws van het overlopen van deze onderminister van Olie, was die, geloof ik. Kun jij daar iets van een bevestiging van geven? Of is dat daar op enige wijze bekend? Ja, dat is wel bekend. Mensen gaan daar hiervan uit dat het gewoon waar is. En zijn er ook enthousiast over. Ook al is het een beetje een onbekende figuur. En ze hopen dat er dan meer zullen volgen. Net zoals ze al een tijdje hopen op veel meer militaire overlopers. En dat het regime van binnenuit eigenlijk dan in elkaar zou storten. Maar ja, het is afwachten of dat dan ook daadwerkelijk gaat gebeuren. Wat zij ook zeggen wordt, ja, als je meer militairen wil laten overlopen, dan moet er toch echt een no-fly zone komen waar ze veilig naartoe kunnen, waar ze tanks mee naartoe zouden kunnen nemen, zonder gebombardeerd te worden door straaljagers van Assad. Ja, nou is misschien een moeilijk te beantwoorden vraag, want de mensen, wie zijn de mensen? Maar in zijn algemeenheid zou je kunnen zeggen dat de mensen die jij spreekt willen dat de internationale gemeenschap zich met dit conflict gaat bemoeien? Ja, ik begeef me hier in Noord-Syrië met de oppositie. Gewone burgerdemonstranten en ook met gewapende mensen. En die willen graag dat er wordt ingegrepen op een militaire manier. Die zeggen eigenlijk voor wapenleveranties is het al een beetje te laat. Als je dat nog allemaal op gang moet brengen. Maar ja, door zaken te bombarderen, als ik hier omhoog kijk, de heuvel, ja, die is donker, maar bovenop staat een luchtafweergeschut. Ja, er is van alles hier door vliegtuigen uit te schakelen. Dat zouden ze graag zien gebeuren. Sommigen zeggen wel, je moet natuurlijk uitkijken dat je niet met troepen gaat bombarderen die op het punt staan over te lopen. Maar ja, er is van alles te raken. En zeker die kolonnes die naar steden trekken om daar, net zoals in Homs, zo'n wijk plat te schieten. Ja, daar willen ze vanaf natuurlijk. Juist. Hans-Jaap, we danken jou voor nu en zien jou snel bij ons aan tafel als je terug bent. Meneer Verhofstadt, hoe ver zou u willen gaan in de hulp aan de oppositie? Ik denk dat er in feite 3 opties zijn die op tafel liggen. Dat is namelijk een VN-troepenmacht doen, zoals de Arabische wereld voorstelt. Ik vind trouwens, wanneer we daar juist, ik dacht dat het Chinese ambassadeur was, als ik mij niet vergis, die zei, ja, de mensen van het Midden-Oosten weten het zelf beter. Wel, ja, laten we dan de Arabische Liga volgen, want de Arabische Liga wil zo'n VN-troepenmacht. Dat is een eerste mogelijkheid. En die VN-troepenmacht zou dan ook uit Arabische deelnemers moeten bestaan? Uit Arabische deelnemers, dat is een eerste mogelijkheid. Tweede mogelijkheid zijn 2 veiligheidszones, één bij de Turkse grens, één bij de Jordaanse. En dan humanitaire corridors van de steden die belaagd worden door Assad naar die veiligheidszones. Zodoende dat er minstens een protectie, een bescherming
daarvoor heb je natuurlijk luchtsteun nodig. En die luchtsteun kan alleen door het Westen, zal ik maar zeggen, geleverd worden. En de derde mogelijkheid is wapenleveringen. Wapenleveringen zodoende dat men zelf het kan beschermen en het overlopen binnen Syrië zou gebeuren. Ik vind dat één van die 3 opties of een combinatie effectief moet overwogen worden. Ik begrijp natuurlijk dat Kofi Annan zegt, ja, ik hoop dat niemand denkt aan militair ingrijpen, want hij moet daar onderhandelen nu en heeft natuurlijk, moet die taal spreken. Is dat zo? Moet je dan niet juist dat boven de markt laten hangen dat ook nog zo Ja, maar hij moet dat niet zeggen. Hij mag dat niet zeggen. In een diplomatieke onderhandeling moet hij puur op het diplomatieke blijven. Maar het zou wel zeer goed zijn voor zijn operatie wanneer duidelijk wordt, en dat is ook de reden waarom gisteren is uitgekomen dat Obama zijn militaire stafchef heeft laten vragen om die opties te bekijken. En dat geeft natuurlijk dan druk en ook een element in handen van Kofi Annan, alhoewel hij daar net het tegenovergesteld moet zeggen. Dat is nu eenmaal de taak van een diplomaat. Maar het moet wel iets gebeuren. Hè, want het punt is eigenlijk dat. Hè, het punt is niet dat de opties niet gekend zijn, dat de voorbereidingen eigenlijk al voor een stuk misschien niet genomen zijn, maar er moet wel iets gebeuren. Maar nu zegt u 2 dingen die moeilijk uitvoerbaar zijn. De VN, want zolang Rusland nee zegt, is er geen VN die echt aan de slag gaat. Nou, daarom zijn die 2 andere opties eigenlijk meer realistische natuurlijk. Ja, maar ik wou alleen maar even zeggen dat de 3 zijn die in principe op tafel liggen. Oké, dan zegt u, maak een corridor. Dat is eigenlijk wat Erdogan ook zegt, hè? De Turkse premier. Maar dan moet er luchtsteun zijn om die mensen te supporten die daardoor dat veilige pad lopen. Uiteraard. Ja. En luchtsteun betekent schieten. Ja, dat kan zijn schieten. We hebben dat ook meegemaakt in Libië. Maar je moet het ook naar het andere alternatief kijken. Kijk, ik krijg veel reacties op mijn standpunt om te zeggen, het is een schande, want je wil daar... Maar even mee. Je wil een oorlog beginnen. Zeg, maar er is daar oorlog. Ja. En dan zegt men, ja, maar pas op, er gaat sectarisch geweld komen. Nee, dat is het verhaal dat Assad, de traditie, de Syrische traditie, is niet een van sectarisch geweld. Is dat christenen, druzen, anderen, de islamitische gemeenschap, vreedzaam naar elkaar leven. En er is geen enkel filmpje dat ik kan tonen van die duizenden filmpjes die daaruit komen, waar er sectarisch geweld vandaag in Syrië wordt gepleegd. Het is met andere woorden een chantage die het Assad-regime pleegt om ervoor te zorgen dat er geen tussenkomst is van de internationale gemeenschap. Net het omgekeerde is, als er... Hij zou durven sectarisch geweld gebruiken als het ultieme middel. En daarom, er kan met andere woorden... Kijk, wat is het alternatief? Zeg het mij. Ofwel gaan we door... Onderhandelen is het alternatief. Het alternatief is onderhandelen. Daar zijn we mee bezig. Daar zijn we eigenlijk al een jaar mee bezig. Ja. We zijn er al een jaar mee bezig. Het heeft niets opgeleverd. Ik herinner mij hoe het eigenlijk gaat. We zeggen, we gaan een beetje sancties nemen. Ik zei in het Europees Parlement, mevrouw Ashton, waarom neemt u niet zwaardere sancties? Namelijk direct de 200 families die hem steunen. Ja, maar om de onderhandelingen mogelijk te maken. Oké, een week later doet men dan die sancties een klein beetje naar boven om de onderhandelingen mogelijk te maken. Zo zijn we al een jaar bezig en ondertussen zijn er hoeveel doden? 7000, 8000? Ja. Zijn er misschien een veelvoud daarvan. Maar zolang er geen regime change komt, en dat wil Rusland in elk geval niet, hoe ver ze ook verder willen gaan, zolang er geen regime change, ben je aangewezen op onderhandelen met Assad. Ja, oké, men mag van mij onderhandelen wat men wil, maar het helpt niet. Nee, dat de Arabische Liga heeft geprobeerd, ze hebben daar iedereen naartoe gestuurd. We hebben ook gezien wat er gebeurd is in Homs. Onder druk wordt alles vloeibaar, zegt men. Eerst wat er gebeurt is dat men dus het Syrische leger doet en pas dan laat men de internationale gemeenschap binnen. Eerst wordt het vuile werk door het Syrische leger gedaan. Ik denk dat we ons echt niet kunnen indenken wat er vandaag in die dorpen en in die steden of in die wijken, zoals in Homs, effectief gebeurt. Dat zal maar later blijken. Vinden we dat aan tafel hier allemaal? Ja, zeker. Het doet mij denken, toen ik zelf in het Europees Parlement zat, die jarenlange discussie over Darfur in Sudan. Wij bleven maar praten en we bleven maar praten en het moorden ging door. Dat zijn ongelooflijk. Maar wie zou er dan in die lucht moeten hangen? Want laten we even de corridor, was de optie 2, laten we die er even erbij nemen. Wie hangt er dan in de lucht? Ja, welke straaljagers zijn dat? Ik weet niet welke optie dat zou moeten zijn, maar ik vind wel dat we ons moeten afvragen of je in zo'n veiligheidsraad, waar één of enkele landen om heel aparte eigen redenen, eigen belang, gewoon resoluties frustreren, of je niet op een moment komt dat je de hardheidsclausule van genocide, die altijd een uitweg kan bieden, niet toch zou moeten gaan bekijken of in elk geval daarmee zou moeten dreigen. Om de druk op te voeren en... Kijk, mag ik u een geval geven waar we het niet hebben gedaan, waar België bij betrokken was, namelijk Rwanda. Ja. De internationale gemeenschap was daar, er worden 10 Belgische militairen gedood. Wat doen we?
namelijk de internationale gemeenschap overtuigen van allemaal terug te trekken. Op het ogenblik dat het gebeurt. Dat is, ik zou nog zeggen, nog een graad erger. En de uitkomst was een genocide van 800.000. Ik zeg niet dat dat nu in Syrië gaat gebeuren, maar er is wel degelijk een systematische zuivering bezig. En met andere woorden, het kan uitlopen, en het heeft al uitgelopen volgens mij, op daden tegen de menselijkheid. Maar kunt u zich voorstellen dat Rusland zo gepasseerd wordt en dat er gezegd wordt, het kan ons niet schelen of jullie tegenstemmen, we doen het toch? Wel, als op een bepaald ogenblik dat zou blijken dat hij zijn volk aan het uitmoorden is... Nou, dat blijkt nu al. Jawel, dan denk ik dat die optie ook moet overwogen. Zeker wat betreft humanitaire corridors te maken, want daar gaat het eigenlijk om niet in eerste instantie een militaire oplossing. Je hebt natuurlijk militaire middelen nodig, maar die humanitaire corridors die kunnen juist helpen om de burgerbevolking, daar gaat het over, te beschermen. En dat is een opdracht die ieder van ons heeft, en zeker de internationale gemeenschap. En zeggen, ja, kan dat technisch? Ja, natuurlijk kan dat technisch. Is dat gevaarlijk? Natuurlijk is dat gevaarlijk. Wie kan daarbij helpen? Turkije in eerste instantie natuurlijk. Die willen dat en die willen dat ook. Mevrouw Kroes, u staat er ook achter dat ingrijpen op die manier? In ieder geval, dit kan niet zo door blijven gaan. En de vraag of Rusland niet wat aan het bewegen is, en dat is een veel interessantere in mijn ogen. Want we kunnen hier makkelijk zeggen van er moet ingegrepen worden. Maar je hebt Rusland daar weer nodig. Ja, en die is aan het bewegen. Ja, in geval voorkomen dat Syrië zich zo comfortabel blijft voelen, omdat men denkt, wij kunnen ook in de toekomst op Rusland rekenen. Dus inderdaad, als Rusland zelf beweegt, zou het gemakkelijkste zijn. Ja, Rusland heeft tot nu toe nog eerder Al-Qaeda genoemd als terroristen, deze vrijheidsstrijders. Maar het was ook in Libië, het was in Egypte, wat de heer Verhofstadt zegt. Altijd werd gezegd, als deze dictator weggaat, dan breekt het fundamentalistisch geweld los. Nou, wat ik in Egypte zo prachtig vond, bij de kerstdienst van de Koptische christenen zaten de leiders van de moslimbroederschap op de eerste rij. Dat was een heel hoopvol moment. Dus laten we hopen dat die lente zich doorzet in een zomer.